Hoe krijg je 30, 40 trekkers in een pond? Ja, ik zou net weten. Nee, ik weet dat ik net, nee. Dit is de brege oer het Prinses Margrietkanaal bij Twellegeer. 27 november giet de brege dicht voor auto- en landbouwverkeer omdat er in Tiegen ministeerd wezen zou. Oude man het Rijkswettersteed onderzoek die naar de steed van die brege en dat onderzoek is nu klaar. Uit onderzoek is gekomen dat de brug in een slechte staat is. Dermate slecht staat dat die ook niet meer reparabel is. Een nieuwe brege is pas eind 2029 klaar. En daarom moet er in de tussentijd een tijdelijke oplossing voor worden. Maar die tijdelijke oplossing, daar ben bewoners net blij mee. Want ja, je kan je nog wel over de brege rennen of fietsen. Maar als je hier beginnen aan de ene kant van de brege met de auto, maar je erom hinnen en voordat je aan de andere kant binnen, ben je 23 kilometer verder. Die wie alleen nog wantrouwen naar Rijkswaterstaat. Hè. Ze kent het spul net onderhouden, nou is het stikken. Maar nou kan ze het net niet eens mooi zien. Dus wij zijn zeer teleurgesteld. Dan is de tunnelbuis klaar en dan hopen we ook in beeld te hebben of die tunnelbuis gebruikt kan worden. Dan wel ook met een pontje. Beide oplossingen zijn gewoon lastig. En we moeten echt wegen wat nu het meest veilig kan. En dan een besluit overnemen hoe we dat gaan doen. Ja, dat is net het waan hoe een pond has het dan hoe, maar hoe krijg je 30, 40 trekkers in hoe een pond? Ja, ik zou net weten. Nee, ik weet dat ik net, nee.